Herman, welkom aan ons vadervuur. Prachtig. Ik denk dat ik u niet hoef te introduceren. Iedereen kent u als de marktpersoon, uiteraard. Maar je bent in de eerste plaats ook vader. Ja. Twee meisjes? Twee meisjes. 13 ondertussen en 11. Had je een intense kinderwens? De prikkel of de evidentie van kinderen te hebben of te krijgen, die is er, toen ik Petra leerde kennen, ja. mijn vrouw nu, was daar een soort normaliteit of zo. Wij hebben dat zelfs, ik denk, ik ben daar niet over nagedacht. En hoe oud werd je toen? Ik ben nu 55 en Roos, de oudste, is er 13. Dat wil zeggen, wat is dat dan? 55, 45 en 3, 42. Ja, inderdaad. Als ik Petra leerde kennen, was ik zal ik rond de 40 of zo geweest. Ja, oké, zoiets. 39, 40. Ja. Is dat anders, denk je? Als, Ja, ik denk dat misschien wel, omdat ik ouder ben. Hè. Ik denk, weet je wat anders is? Zeker als, als vader zijnde ben ik ervan overtuigd dat ik op mijn 40ste misschien geen betere vader ben geweest dan als ik op mijn 20ste zou geweest zijn, maar dat ik het wel beter heb gedaan. Als ik tussen mijn 20 en mijn 35, om het nu maar even grof te pakken, was ik toch vooral bezig met mezelf. Hè? Natuurlijk, als dat kind geboren wordt, dat is iets. Dat is het wonder dat je schiet en dat is iets. Allee, je hebt dat dan al eens oren zeggen, maar dan voelde dat ook. En dat maakt je intens gelukkig en dat bevestigt ook wat je dacht dat dat was. En dat, ja, oké, voilà, we zijn nu met drieën en ja, wauw. En dan maakt dat plaats voor, ja goed, dan blijkt dat kindje, ja oké, dat niet vanzelf natuurlijk, allee, dat is niet dat je dat opdraait, en dat je moet daar, ja, jij moet dat verzorgen. En eigenlijk is mijn conclusie achteraf van, die eerste 2 jaar met een kind, dat is een soort investering, de investeringsjaren, zorgen dat niet doodgaat eigenlijk. Hè. Dat is eigenlijk alles dat je moet doen. Hè. En, maar je krijgt ook niks terug. Dat is zo, ja... Je steekt daar heel veel tijd en energie in, maar eigenlijk krijg je, er niks van terug. Ja, dat is uw dochter, maar dat wisten we al. Hè. Dat is zo niet nieuw. Ik overdrijf het nu even. Nee, dat is zwart-wit, maar en toch is dat zo. En wat is volgens u een goede vader? Oeh, dat is een hele moeilijke. Hè. Wat is een goede vader? Ja, je zit in de rook, hè, sorry. Oeh, dat hebben we natuurlijk. Dat is een aanval van ons kampvuur. Ja. Hè? Dat heb je natuurlijk met zo'n echt bio-vuur. Ja. Ja. Nee, wat is een goede vader? Ik denk dat je... Je kinderen zijn sowieso al wat dat ze zijn. Allee, daar moet je ook niet flauw over doen. Hè. Maar het is altijd goed om in het leven te stappen met een beetje een begeleider bij u. Dat veraangenaamt het. Hè. Als ik met u... straks ergens hier een wandeling gaan doen en ik ken de buurt en jij kent die nog niet, dan is dat plezant dat ik erbij ben. Ja. He, dat kan zeggen, pas op, hier is een plas of hier ligt een tegel los. Ja. Dat is aangenamer voor u. Ik denk dat om in het leven te stappen, is het aangenaam dat er een paar mensen rondom u zijn die u daarin begeleiden. Maar ik probeer toch gewoon mijn kinderen te laten zijn wie dat ze zijn. Zo. En opvoeding is ook, kinderen worden ook een klein beetje de omgeving waarin dat ze, ik denk dat je dat ook wel meeneemt, hè, voor een stuk ook. Maar ik wil er ook niet meer van maken dan dat is zo. Uw kinderen gewoon begeleiden en zorgen, vooral zorgen dat ze de dagen met de glimlach doorkomen. We leven in een wereld, vind ik zelf, met grote geopolitieke problemen. Ik vind dat we in een zeer neerwaartse spiraal zitten, klimaat, politiek. We kunnen zo wel nog even doorgaan. Heb je schrik voor de wereld waarin ze terecht zullen komen? Ik denk dat we, als de wereld verandert, dan zijn degenen die hem ervoor hebben gekend, voelen die verandering natuurlijk veel meer. Hè. Hè, dat zijn wij. Wij voelen... Ik ben nu 55 jaar, dus ik ken die wereld al 55 jaar. Ondertussen is er wel wat veranderd. Ja.
je kunt dan schrik hebben van, oei, als dat zo verder gaat, in wat voor een wereld gaan mijn kinderen dan terechtkomen? Dat zullen waarschijnlijk mijn ouders ook gedacht hebben, denk ik. Die komen ook weer uit een heel andere wereld. Tuurlijk. Ja, die hebben ook de oorlog meegemaakt, juist zo op het einde. Allee, denk ik van, ja mannen, allee, zo'n gang gaat dat toch niet gaan? En ja, dat de wereld verandert en dat, ja, dat zijn niet de dingen die mij angstig maken. Hè. Heb je schrik om te falen? Als vader dan? Als vader, als ouder? Ik zou het spijtig vinden mochten mijn kinderen binnen een jaar of 10 zeggen van, goh, ik vond dat toch niet zo'n goede vader die, van mij. Dat zou ik dan spijtig vinden. Maar als je echt oprecht en eerlijk kijkt en voelt wie dat je kinderen zijn, probeer dat te voelen, dan kun je niks, niet veel fout doen. Wat is jouw grootste geluk? Eigenlijk, zo de gelukkigste momenten heb ik ervaren. Ik kan dat zelfs concreet maken met één moment, hè, dat ik denk, allee, deze is nu, en dat ik dat echt voelde. Nee. Dat was dat ik denk dat vorig jaar was dat ik, dat de eerste keer dat ik was jarig. En ik dacht, ja mannen, het enige dat ik echt wilde is gewoon met ons vieren iets gaan eten. En dat was de eerste keer dat wij met ons vieren, vond ik zo, aan tafel zat en dat ik dacht van, hé, kijk, mijn kinderen zijn nu op een leeftijd dat we echt kunnen babbelen en er ook van kunnen genieten samen zo. Ineens voelen van, ja, we zijn met vier en eigenlijk vind ik dat tof. Ik vind dat een toffe club, zo. Dat maakt me toch wel behoorlijk gelukkig. Vanaf dat ik kinderen had, was voor mij ook het antwoord op de vraag van, wat is de zin van het leven, was ook direct opgelost. Als je kinderen hebt, dan stelde die vraag niet meer. En dat vond ik echt fantastisch. Dat heeft ook met geluk te maken. Hè, want dat, geluk is toch ook de grote vragen die opgelost worden. Hè, of zo. Ja. Hè? Haal je energie uit je kinderen? Oh ja, zeker en vast. Oh ja, natuurlijk. Ja, omdat... omdat je moet. Hè, soms moeten dingen doen. Die taken die je hebt, die maken je dagen zinvol, want je doet dat voor je kinderen, voor andere mensen, maar dat zijn dan je kinderen. Ja, dat is... Natuurlijk geeft dat energie. Dat ik vind dat... In mijn geval wel. Ik veronderstel dat ik daar niet alleen in ben. Nee, klopt. Ik heb zelf kinderen die 6 maand en 3 jaar, dus die zijn nog pril. Hè. Activiteiten die ik leuk vind, zijn samen een boekje lezen of met de poppen op de koffie gaan. Ik kan me inbeelden, met kinderen van 11 en 13 is dat net iets anders. Zijn er activiteiten, spelletjes, dingen dat je echt zegt, dat zijn dus leuke activiteiten om samen te doen? Wat ik zelf heel leuk vind, is zo de... Als ze bijvoorbeeld, als je in de keuken staat, ze zeggen, maar kan ik helpen? Hè, in de keuken, en ze gaan meehelpen in de keuken. Dat zijn dingen dat ik dan geweldig vind. Ik vind dat leuker dan een spelletje spelen. Want spelletje spelen is ook tof. Nee. Maar ja, iedereen weet dat dat tof is. En ja, mij helpen in het dagelijkse leven en in het huishouden ook, dat vind ik eigenlijk dan nog het allerleukste. Zo. Laten we het eens hebben over dromen. Ja? Wat droom je voor je kinderen? Goh. Ja. Dat is een beetje saai misschien, maar ik kom echt terug op wat ik daar straks al heb aangehaald. Ik hoop, als ze het nest verlaten, dat ze ook in een situatie komen met mensen rondom hen die, ja, waar ze ook zoveel mogelijk dagen gelukkig zijn. En dat is... Mijn vader zei altijd zo, als er zo thuis een tegenslag gebeurde, hè, zo, ik zal zeggen... Ik zou zeggen, als moeder viel van een trap of er was een kraan die afbrak en heel het spel onder water. En zei, oh, Germain, joh. Allee, vanaf nu, dat is opgelost en nu is het wachten op het volgende. Het is één probleem na het andere. Hè? Je gaat van het een naar het andere. En eigenlijk moet ik toch concluderen dat dat ook waar is. Dus daarom een positieve, degelijke basis waar dat je... toch een beetje tevreden in zijn. Dat is dan mijn droom voor mijn kinderen. Hoe hoop je dat ze jou herinneren? Ik hoop van harte dat ze... dat ze terugkijken op de tijd bij ons en bij mij. Als een tijd waarin dat ze...
ja, tevreden waren zo. En dat ze concreet een aantal zaken kunnen aanhalen van, ah wel, dat heb ik nu overgehouden van mijn vader. En ja, ook van mijn moeder, maar het gaat niet over de vader, ja, oké. Maar dat heb ik nu overgehouden van hem. Stel dat je er morgen niet meer bent, wat wil je dan zeker nog zeggen? Of meegeven? Stel, ah ja, ik ga binnen een uur, is het gedaan. Je het zo concreet wat maken, ja. Ja. Dus ik zeg, mannen, dan zou ik zeggen, mannen, vanmorgen, er is nog spaghetti saus in een diepvries. Dat zou ik zeker al zeggen. En dan zou ik zeker zeggen, mannen, echt waar, ik hoop, we hebben een goede tijd gehad, samen. En ik zeg, ga voort zoals je, ja, doe verder zoals je bezig bent. En het gaat, ja, probeer het gelukkig te zijn elke dag, hè. Probeer het, hè. Het zal niet gemakkelijk zijn, maar probeer het. Iets in die naast, denk ik, ja. Ja, zoiets. Je hebt een rol die zeer populair is bij kinderen, denk ik. Ja. Nee, je personage is echt wel... Hoe gaan uw kinderen daarmee om? Er wordt niet ongelooflijk veel over gedaan hier zo. Ik heb, wat ik ervan weet, is dat als ze nog, toen ze nog klein waren, dat is wel grappig, dat ze... Ik herinner mij dat... dat ze ooit huilend voor de tv zaten bij een aflevering van De Kampioenen, waar De Kampioenen een wedstrijd moddervoetbal speelde. En ik speelde daar dan ook, ja, in die modder. Maar ja, ik was dan helemaal de pineut bij De Kampioenen, dus op dat brilletje af, in die modder en zo. En iedereen lachen, die lachen, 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 lachen. En dat zij daar dan ook echt mee ween. Allee, dat was echt heel erg zo. Vanaf dat ze het dan besefte, hè, dat je... Je moet in je ontwikkeling er klaar voor zijn om dan te beseffen van, ah ja, dat is het werk van mijn papa, dus ja, dat is niet echt. Hè. Maar ik denk eerder dat ze veel positiefs aan hebben. Hè. Ik bedoel, ja, ze kunnen af en toe eens naar een première gaan van iets, hè, dat je normaal niet naartoe zou gaan. Ik weet niet, maar dat is allemaal... Ik denk dat die wel wat voordelen hebben ook. Het feit dat ik daar in die sector zit, dat, hè. Ja. Je tweede dochter is veel te vroeg geboren. Ja. Dat ligt al even achter u, maar weet je nog hoe je daarmee, hoe je die periode beleefd hebt? Ja, toch wel. Als ik terugkijk naar die periode, dan is eigenlijk mijn, ja, de conclusie van, doordat het goed is afgelopen, kan ik daar positief op terugkijken. Maar het heeft niet veel gescheeld of het zou me... heel erg, mij en heel de familie, heel erg getekend kunnen hebben. Het is niet gewoon een beetje vroeger geboren. Dat was een zwangerschap die op een bepaald moment al een probleem had. Het was eigenlijk continu, al heel snel, te weinig. Er was een soort lekkage, zeg maar, in de baarmoeder. Het vruchtwater, ja, er was eigenlijk altijd maar net genoeg vruchtwater. Eigenlijk. Je moet het eigenlijk bijna zo zien. Waardoor uiteindelijk, om het lange verhaal kort te maken, ze 3 maanden te vroeg is geboren. De zwangerschap is 9 maanden, dus eigenlijk maar 2/3 van de tijd. Dus een, 3 maanden te vroeg, ja, dat is niet normaal. Hè. Nu is ze is 11 jaar. We hebben altijd gewacht van, wanneer gaan we nu die in default zien? Dat kan toch, er moet toch iets zijn? Er moet toch iets zijn dat niet klopt? Dat, moet, dat kan niet, hè? Maar het is niet, hè? Bro. Maar dat is, het gaat niet alleen die 3 maanden. Uw kind ligt 3 maanden op intensieve, dus dank u wel. Sociale zekerheid, echt, hè, dank u wel. Dat is ook al iedereen, hè. Dank u, merci. Als het onhullend is, wil ik graag mijn steentje bijdragen. Ja, nee, dat is al een gevolg ervan. Echt waar. Ja. Als ze geboren wordt, hè, dan is het dus zo, dan begint eigenlijk u. Maar ervoor, heel die periode ervoor, dat Petra dan zo die onzekerheid en weten van, oh, dat is hier niet goed, en, hè, wat gaat er gebeuren? Ja, dat achteraf kunnen zeggen, dat heeft ons dichter bij elkaar gebracht. Dat is waar, zeker en vast. Ja, ik zeg het nog eens, doordat het goed is afgelopen, kijk ik daar ook positief op terug. Allee, het is positief, mag eigenlijk het woord niet zijn en toch doe ik het.
Heb je dat lang meegedraaid, die gebeurtenissen? Kijk je daar nog altijd vaak op ja, terug? Ja, ik denk dat komt toch wel... Allee, maar bij ons wordt ook mee gelachen, hè, van oh, we spelen met Turken en zo. Allee, dat is zo mee, ja, dat wordt wel... En Bidi weet dat nu ook, die beseft dat ook wel. Hè. Peter zei van, ja, als je zo... Zij heeft het dan moeten dragen tot en zo lang mogelijk proberen. En voor haar was dat zo van, oké, nu is het al een ander. Hè. En ik weet dat ik wel heel snel dat heel graag zag. Terwijl dat daar, ja... Ik snap dat gewoon omdat, ik weet, ik had dat direct zo, en ik was er toch wel positief over. Goed Herman, de laatste vraag, misschien een cliché om te eindigen, maar is er nog iets dat je, wilt, dat je zou meegeven aan het collega-vaders? Doe gewoon wat je denkt dat goed is en maak er ook niet meer van dan het is, is dan denk ik ook met een tip toch wel. Okay. Ja, ja, het is gewoon, dat is gewoon plezant en dat is gewoon de natuur, het is het meest normale dat er is vader zijn van kinderen. Voilà. Okay. Maar zet er dan ook, probeer er wel wat tijd voor te maken. Dat vind ik nu wel, ja, dat wel. Ja. Dat zullen we zeker doen. Ja. Herman, okay. Merci voor het interview. Ja, dat is graag gedaan. We gaan nog eentje open trekken. Dat is goed, merci. Graag gedaan.